Na een vrij interland weekend moet NEC vrijdag weer aan de bak, uit bij Helmond Sport. NEC zet momenteel een goede reeks neer en hield inmiddels al 5 wedstrijden op rij de nul. Maar dat is niet het enige doel van trainer François Gesthuizen. Het is niet zo dat we alleen maar spelen om geen goals tegen te krijgen. Je moet ook spelen om goals te maken. Nou goed, het feit is wel dat het de laatste weken wel, als je het hebt over tegengoals krijgen, natuurlijk beter gaat. We geven veel minder weg qua tegengoals. Ik moet zeggen, tegen OS hebben we wel een aantal kansen meer weggegeven dan de wedstrijden daarvoor. Dus dan moet je ook een beetje geluk hebben dat een keeper een bal pakt. Maar goed, uiteindelijk is de keeper daar ook voor. Dus ja, het insteek, kijk, als jij weinig tegengoals krijgt, dan is het wel makkelijker om wedstrijden te winnen. Anthony, toen ik jou vorig jaar eerste minuten zag maken, dacht ik, nou, het is best een aardig dribbelaartje. Maar een doelpuntmachine zag ik er nog niet in. Je hebt er nou toch al 6 gemaakt. Verbaas je jezelf? Ja, tuurlijk als speler, als je... Ja, ik heb nu 6 doelpunten. Natuurlijk als speler baal je sowieso dat je niet speelt. Maar ja, we doen het nu goed als team. Dus we moeten zorgen dat we gewoon die 3 punten pakken. En ik wil eigenlijk gewoon zo snel mogelijk weer in de basis terechtkomen. Maar we moeten gewoon ons focussen op morgen. Helmond is in mijn ogen, Helmond uit, een typische keukenkampioen-divisie wedstrijd. Hoe ga je daarin tegen zo'n team met zo'n selectie die misschien wel leukere wedstrijden wil spelen? Wat bedoel je daarmee met een keukenkampioenwedstrijd? Ja, als je degradeert, dan is het altijd van, oh, dan moet je nou tegen Top Os en Helmond Sport. Het is geen heel aansprekende grote naam. Ja. Speelt het nog mee bij jullie? Nee, als het goed is niet. En dat moet ook geen excuus zijn na een wedstrijd. Daarin moeten we gewoon de wedstrijd Dordrecht als leermoment hebben. Dat was een beetje hetzelfde, dat doen we wel even. Hebben we heel veel de bal gehad bij Dordrecht, maar heel weinig gecreëerd. Dus het is nu ook, verwachten we wel dat we heel veel de bal zullen hebben tegen Helmond. Die laat ons ook wel de bal. Verwachten wij, dat is altijd maar een verwachting. Misschien gaan ze wel hoog druk zetten, dat zo zien. Dan moet je wel iets meer creëren om wedstrijden te winnen. Ja. Je vergelijkt het met Dordrecht, is het ook een redelijk hetzelfde team of is het wel een andere speelstijl? Nou, ik vergelijk niet zozeer Helmond Sport met Dordrecht. Ik vergelijk meer de wedstrijd aan zich, zoals jij zegt, een typische keukenkampioen divisiewedstrijd. Ja, dat is Dordrecht uit bij wijze van spreken ook. Dus zeker niet onderschatten, want dat zijn teams die juist misschien net tegen ons, tegen NEC, een stapje meer doen wil ik niet zeggen. Maar net wat meer gebrand zijn om tegen zo'n team een goed resultaat neer te zetten. Vorige wedstrijd hebben ze tegen de Graafschap thuis gespeeld. Nou, dat was toch een van de koplopers op dat moment. Ja, de Graafschap heel weinig kansen gehad, uiteindelijk wel gewonnen. Dus ja, we moeten wel vol aan de bak. Ja, je zegt je baalt dat je niet in de basis start. Ben je dan een type om bij de trainers een basisplaats te claimen? Of? Nee, ik doe gewoon mijn ding op de training en dan hoop ik dat zij het ook inzien. Maar voor de rest doen we het als team gewoon goed. En nu begin ik niet, maar ik moet gewoon voor zorgen dat we gewoon die 3 punten pakken. En ik moet gewoon misschien harder werken, als ik het zo moet zeggen. Want tegen Top Os stond je 3 minuten in en toen had je amper nog ballen geraakt en er was al een goal. Is dat iets van scherpte waar je dan echt wil laten zien dat je in die 10 minuten nog wel goed speler bent? Ja, tuurlijk, want dan heb je veel ruimte en krijgen ze zo kansen als aanvallen. En vooral een aanval als ik, die scoort veel. Dus ik dacht gewoon, ik moet gewoon bij mijn eerste kans gewoon zo scherp mogelijk zijn en proberen dat ik die afmaak. En gelukkig had ik die afgemaakt en had gescoord. Maandag nog een wedstrijd. Train je dan gedurende de week anders of minder intens met nog een 2 wedstrijden in zicht? Nee, deze week hebben we juist weer hard getraind omdat we vorig weekend vrij zijn geweest. Dus de jongens ook 2 dagen vrij gegeven. Zaterdag en zondag. En deze week hebben we weer gebruikt om op te bouwen. We hebben voor maandag en dinsdag gewoon 2 keer getraind, dus veel getraind. En de belasting, ja, daar ga je eigenlijk naar kijken. Nu pas richting de wedstrijd. En dan ook het weekend zal de belasting wat lager zijn omdat je maandag weer speelt. Je hebt nog een oefenwedstrijd gespeeld tegen Sparta met een B-elftal. Heb je daar nog qua tactiek of spelers nieuwe bevinding uitgehaald? Ja, niet zozeer een B-elftal, dan doe je de andere tekort. Maar we hebben een groep, en dat heeft ook die wedstrijden bewezen die we gespeeld hebben, waarin ook wissels heel belangrijk kunnen zijn. En waarin we ook jongens gewoon tegen elkaar uit kunnen wisselen. Waarin we niet zwakker worden. Die jongens, ik snap wel dat je ermee bedoelt, die hebben daar minuten gemaakt. Maar goed, tegen een eredivisie tegenstander die ook wel een mix had van basisspelers en wisselspelers die 4-4-2 speelden. Nou, hebben we voor die jongens gewoon wat dingen uitgehaald. Hè. Wat hebben we goed gedaan, wat hebben we minder goed gedaan. Eigenlijk hetzelfde gedaan met deze jongens als wat we met de jongens ook doen rondom de competitiewedstrijden. Dus het zou raar zijn als je deze wedstrijd anders zou benaderen. Want dan zou het een beetje denigrerend zijn naar de jongens die spelen. En dan naar Helmond. Helmond uit is op papier geen wedstrijd waar je het heel warm van krijgt. Hoe ga je daar als selectie naartoe naar zo'n wedstrijd?
Zoals hebben we van ons fout geleerd. Dat we bijvoorbeeld als Dordrecht niet te gemakkelijk moeten zijn. Dus deze wedstrijd onderschatten we ook niet. Maar we gaan er wel naartoe dat we met onze eigen kwaliteiten de betere ploeg zijn. En dan moeten we dus ook uiteindelijk gewoon laten zien op het veld. Dan nog even naar de eerste minuut van vrijdag. Naar aanleiding van afgelopen week een minuut niet spelen. Ik neem aan dat je daar als staf nog over had met je spelers. We hebben er eigenlijk vanuit de club meer over gehad, naar de spelers toe. Natuurlijk praat je er gedurende de week, hè, maar dat gebeurt dus met z'n allen over. Is toch gewoon een onderwerp van gesprek, zoals overal denk ik bij de koffieautomaat. Hè. Ja, uiteindelijk lijkt me duidelijk dat dat gewoon niet kan. En uiteindelijk hebben de CED volgens mij besloten om daar een statement te maken met het hele voetbal. En daar staan we volledig achter. Het is wel een goed gebaar dat we gewoon even een minuut stilte... Heb je er zelf vaak last van gehad of is het in jouw geval nog niet zo vaak gebeurd? Nee. Vrijdagavond 8 uur in het Solar Unie Stadion in Helmond. Helmond Sport NEC. Natuurlijk ook te volgen via RN7 Sport via de radio en via rn7.nl.